Wat is daar? Bang, ala ka na ito rin ba ito? Bro. Oh, okay. Kulo man. Mabay bang ito? Ako akas lang ko no. Bang? Akas. Ano? Ha? Sa mo? Sat ni mo. Ayaw ka tao? Sat ni mo. Ikaw ayaw? Ha? At sa ini at jangan sa sini. Jangan sa sini. Ja, kinderen. Nee, ons weet nog voor die toeristen, voor die funeral service nog. Ons leiden die dode bodies en goed als dat. Maar ik zeg alleen in die kar niet, because wat die kar spook joh. Huh? Huh? Nee, maar is alright. Het is maar samen met mij. Het is samen met mij, is alright. Zij voelt het waar. Maar die kar spook, als hij spook, zij pak. Oh my god. Pang. Oh. Naman met pang man. Wacht pang man. Pang. Wacht. Ik heb de trauma voor script na pang. Huh? Ik kan niet nog wie kan giezen na dode man pang man. Nou los die man af, moet niet kijken. Naman pang. Moet niet kijken, zit er niet maar als je bij einde zit, hij glijdt hier. Pang. Yo pang. Hij glijdt hier, als het twee mensen, ja. Hij haalt zijn laatste asems nou. Yo. Als hij pang. Hij kan niet dito, waar pang man. Huh? Laat ik uitkomen pang man. Hoe Alle kan ik hier feestjes parang man pang. die finste weekje, alles weekje op de carry. Ja pang, kijk je ziet het daar lucht pang man. As je man, Ja pang. as je spirits. Yo pang, wat ik sweet is zo pang. Yo. Was allemaal sweet nu. Het is in de toekomst, is in de Kijk hier maar pang man. Wat is het? Pang hoor, die pang. Nee man pang. Is die man pang man. As je man, nie man. Ja, is die man niet man. Ja pang. Hey pang, mama pang. Hey pang, kijk hier pang. Hey, kar! Ja pang. Yo pang. Ja pang man. Ay, pang man. Yo pang man. Klim achter, man. Klim achter. Yo pang. Zet stil. Wat? Onze vader ten jammer natin nakailag. Natin po na kay ko natin als kiezen jammer. Weet op je aardig, joh, daar no boer. Joh, schuldig. Moet niet laten aan jou vatten. Blij daar. Moet niet laten aan jou vatten. Ja, we zoeken. Los is aan die boerse. Iwan wat ik kon Kijk aan het terugkomen, dan moet je laten jou drukken. Ja, gek. Amen, niet pa. Hij gaat even jou drukken. Als hij uit is, als hij 1 keer uit. Oei, laat hij uitgaan. Die kar kan niet eens dingen zien. Kijk hier. Die dieren van die opie. Kijk hier. Yo, pang. Die ding is een evil ding, mijn bro. Yo. Amat pang man. Laat hij, kijk, moet niet kijken naar die ding niet. Moet niet kijken naar die ding. Kijk voor toe. Yo, pang man. Moet niet kijken. Zij waan niet. Ja, Als hij ding aan jou kost, het over. Moet niet kijken naar die ding niet. Ja, pang, wat ik uitklam pang man. Hou op. Moet niet kijken. Kijk aan het drukken nou, itom. Moet niet laten we jou eten. Pang, hier maar pang. Moet niet kijken. Ja, moet niet springen. Het is mal. Jij. Hoe jij ja. Wacht. Pang man. Moet je dat als je wacht. Pang man dan. Hoe jij dat. Pang. Wacht. Pang. Wait, pang man. Pang. Moet niet kijken. Pang. Maak op het hier. Yo, pang man, wat ik dadelijk. Nee, wacht. Als je nou gaat grijpen van achter me aan, moet niet halen, is al wat ik wil zeggen. Moet niet halen. Grijpen. Moet niet halen.